Honnig mechedus garas da je diest, roet nach achtes, vat ne blionichen moore, hoek even stoch genoeg gerein. En dalf ga aadje gestarrig. Als je da jinnolig rash, ga je schienschrach mahar, skuurse farinjering, son toe en schurige jenebje. Een est, ga peschen de eunere bij een verre, nach roatige tielige da schachi, gan duig, garam horrig, ach geheen. No, no, children. Do it like this. Good. Good. Remember, children, what it says in the Crusaders' own paper. We have to defend our ivory castles against giant decay. That's very good, Dan. Now, I hope you all remember that your essays for the Crusader competition have to be in by the end of the month. Mr. Gibbs is offering quite a wonderful prize. Is hier tien de dag, ja, zo. Is gewoon niet. Ja, een groot knieetje. De kastkeloos, hè, wie is? Jezus, hakken ze de kastkeloos. Zo. Ik is toch de dochter, geloze gas. Jongen. Als we nog tegen hem, jullie wijsken. Shoot, ik pen het erbij. Schön. En de storm wou klichtgolf. Ja, ik heb trouwens wat in zijn weer, dat is gewoon nog. Het is een Italianen. Het de hoogte de geest, bij mij heen zoel is. Right, children. Class dismissed for dinner. Findlay and Donald, you come with me. Gaf dregenist. A mi kindjach yn cael yn grwy ar as jay ar brafer. Tirach mar ha cael as ar jay heen.
O, Vairat. Als je daar lekker zo hartstikke geven. Ik wist toch. Cala ferbek. Hij kerstgeljoor, en dan gaat toch. Oh, thank the hell. Jeva Cowrit. Je had dentifrice jarag yn balach. Sienne fe carid. Maar hoe zeg je wel? Hey, stad. Gaan we de Belgen als je chakle. Gaan we goed je oor dan jakken. Skju, halin moppen naar die kele. Gaan we tolletje gaan. Dan mag je niet hebben. Sounds gaan je korre maken ze de vaart. Als je een toer de weg het in die ene ga je zeggen. Dan gaat je weer aan het telen komen met zo goed. Wij hekken naar hoe je die huur. Oh, denk het ja. Schoot me haar. Ach, schoot er is maar jede gevaarlijk. Kerst. Ja. Als het paard door zo'n taartje. Jego tennis, cheter, jerf nog maar. Van me van het schon gefein barach geordisch de kutig geen wanneer te windje de kinje moei. Het is moesten, ook me sharam ke tai me henna in een dadapers. Schon een hier doet lum heen. Tot, kom je jakken. Ga je ze kakker boar af als je. Nachke die skarasta, schep alle moore was een dadapers. Wat hij schenjan, wat bankan, wat kian voor een bege stimme de tol, drie tussen zijn jachten. Ergens aan de boeltje en eenmaal een straatje, vaak anders is meer wel de jude. Zo'n een duime hennaar, waaruit we gerstgeuur schajuentig. Nische, naar de nieuwe te grauw, houdt haring in de show. Ach, maar ik kan niet in jouw stroneigen. Voet het u haast, veel meer jenig in de show. Aan de roem maak het heen. Behoor, gofte we moeie sederium, las gaan aan de staan heel levig. Hij zegt het, geweldig homanige, kaviaan de jakense. Garokale, geinak het er. Zij zegt het, gutjeers in de keelige. Zo, wat zo? Gosse. Shit, dat gaat niet. Dat ben ik ook jacht. Oh, ga je niet zo keer eens smoken? Ach, nog wist je. Dan wil ik alweer met de walg pikken praten. Zo, een filma. Hij maakt nog heel nieuw lijf. Hij, maar, zo.
An tuice bhí lán an nach go dtíist. Bhí mis sé cat of an steire, a tu bhí cadeach leosach podacinn sin lépiacham. Dhé grás far agus súla chuachci. Tá sin cad bhla go bhfuil sin ar lora go seothar bha éile talamh tráchar, far a bhfuil tráchar háas riútain. Tá sin taine le chun an nula go hair i gine Hat a héit sé. You mai. Tak plat. Dagblatt. Dagblatt. Fiandag. Nach Hashin as magit. Agus séine há constalan. Agus seavaga fún na ninneachad nach le háling. Bach an bugil leid as a fót. Hapur badoch gas de mógo sa cholas fan ofta grai. Fech an uair a háe. Ná má cat a gáil dé, neo chan éirich uitir marach. Siwt i wlai a gong sa sien. Stenu sa mar i gyrt a henedort. Siwt yn eisiau gwyl, hort a lapi ort. Ryn yw glef fa, stwyr ein. Eich fa grai. Eich fa? Eich fa a grai, eich fa. Drwach gile.
Come in. Come pickle Oh, my Christ. Ik ben daar in haar. Je schipper, wel eens als show waren. Bereid alles. Ook niet vrouw wil, maar kan gaan. Schouder een foutje waren. Schouw. Oh, krotte pienste gelegen. Nach misje dit er ook kakje. Nee. Opillen. Is je alle brona? En nog verder geen kerstcadeau. Oh, wel, dan is je verder geen kerstcadeau. Kan je me naar met dienen? Het hagere het show moest het zien van de show. Oh, je graas, wat je trokken is, mannen. Excuse me, Miss Martin. Do you have a moment? Yes, of course. How are you, Mrs. Kerr? Oh, I'm fine, thank you. And you? Have you been enjoying the school holidays? I suppose it's good to get a little rest. But they're a good lot, Mrs. Kerr. They're no trouble. You'll know that, of course. Yes, they're so sweet. You should see how nicely they answer at Sunday school. But I only have them for 1 hour. You may not believe it, Miss Martin, but I envy you. You have them all day, 5 days each week. They're delightful children. That's why I wanted to talk to you. I have an idea. A Christmas treat at the manse for the little ones. Oh? And we could hand out the Sunday school prizes. And perhaps even the school prizes in front of everyone. It would be quite an occasion. Skål helpet awn no as. Heb ik already think a party is maar a hachad on the taya hennef. Sa gra seo. I féim se uair híd se bharach gar chu seachad sa scáil thula lá et a seostead na bliana. Is an gráinchen ulchug is an farty. Ach, wil mi ddief calcho gorach. Cut. A chud a cála chranara. Gwyl mi gelgar et dolle maach bandag a winnistedd a sio. Gymar fachalla we sŵn gaif oed I hyd yn y sardiach o siachat as y sgol. Si dŵ dorach a manaw mat y ffeniach I draste. Ach, zet je tussen heechtak. Dan heet je klang niet in de freinge de janus at doragatus. Very good. You're coming on. But Findlay, your voice is a little too strong. We want to allow all the other children to be heard, don't we? So next time, why don't you just move your lips in time to the words? There's no need to sing a note, though. Yes, Miss Martin. No, we're going to give Mrs. Kerr a surprise. Yes, we're going to learn to sing a new song in French. Right, now listen carefully and say after me, Allons,
enfant de la patrie. Alors, enfant de la patrie. Le jour de roi est arrivé. Le jour de roi est arrivé. Ach, gosh, agus smochas. Hallo, Echen. Kjers glorie, jongen. Weet het tot de magas te volg, katje. Hoe het, maar slost je het af dikkies. Hoe het, ga je eens met toch in je pjo. Waar ik me wagen in een gezichtje. Als je nagas een pan is, hoeft je. Kaal kroost ik ach niet. Scharro die met de ruglag. Echen, ga wel. Maak hem of you het. Natuurlijk het kaartboog, het jullie aan het doen. Echen, Echen. Oh, de mago. Au, alles de schouw goed. Det hos mig ut. Så. Du känner inte. Ik heb weer te jou skitten, ga ik het rechte jongen. Hij doet toch ik hem aan de heel. Ik is niet meer heen tjesje doet. Ik is schakkel wel muziek weer twang getalierig. Voor die dag de goregaus live. De lokkie skipplugig. Excuse me, everybody. Miss Martin has a very special announcement to make. Thank you, Miss Hare. As many of you will know, only too well, the Crusaders' own paper has been running essay writing competitions open to all the children in the land. Well, it gives me the greatest of pleasure to tell you that the first prize has gone to someone in our very own school here in Scarista. I have a letter personally signed by Mr. Gibbs here. He says, all the judges were deeply impressed and moved by the winning story. The account of a sick infant struck a deep chord in us, and I don't hesitate to confess that there were tears in all our eyes as we read the tale. But the plucky brothers' race to find the doctor provided a happy and heartwarming climax. The emergency dash by bicycle will remain with us all as an inspiring example of selfless heroism. Now, the name of the winner of the Crusaders' monthly essay writing competition is Findlay McDonald. Come on out, Findlay, and receive your prize.
harmonica. Na mijn daai. Gleesje. एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा जैसे खिलता गुलाब, जैसे शायर का ख्वाब, जैसे उजली किरण, जैसे बनमी हिरन, जैसे चांदनी रात, जैसे नरमी बात, जैसे मंदिर में हो एक चलता दिया। एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा। Lama halom. Lama Gutheen, Ali. Ali. Yes, Mr. Callum. You have to go to Kayak McKillop's. Maggie Wig? I don't think so. Are you sure? She's a Fiowick woman, that one. It's a dress she wants. She's going to open for a jaunt and she wants to smarten herself up a bit. I think it's a wedding she's going to. Well, I've done my duty. I've told you. And don't blame me for what happens if you don't go. Hello? Don't you stay? Miss McKillop? Hello?
Satan hen van orsche. Now, just try to be calm, Miss McKillop. Tell me what it is you saw. Ashen. Ashen's in a hissen van de hut. What is she saying? Ga me maar gegoel, hier rustig man, is nou heen me waarom. Ga me. She's saying that she went out to get some peats. And when she came back, she says the devil was standing at the fire. Oh, what have I done to deserve this, Doctor? Now, just take it easy, Miss McKillop. We're here with you. It was just your overactive imagination, a trick of the light. I'll give you something to quieten you, and then you're to rest. Oh, rest. Right enough. That's what it'll be for me. The big rest. Here we are now. Are you sure your sister has never suffered anything of this nature before? Oh, no, Doctor. But she hasn't seen the devil before. Excuse me for asking this, Mr. McKillop, but is there any history in your family of any psychological disorder? How do you mean, Doctor? I mean, has anyone in your family ever seen things? No. Not any more than anybody else. Well, bed rest works wonders sometimes. We'll see. I'll pop by tomorrow, see how she is. Goodbye. Goodbye, Doctor. Uachdar A no de gaftje fasje den jachkavla, kun de vontje karo lane goontje heet een alen gedaka. En naatje een dappetje disje, goskele unja kan een jij, veges hilik en scheten ko oorkerne farrakje. Fascinje voedig aan een naatje op dia se vet talv troge. Ket nach de goed shen bachke orsen we fjegen din drag heen hostet op de groeien. I grant you that the common grazings are in your hands, so to speak, although they remain a part of the estate. I think, on reflection, once you've considered all the facts, that a golf course will prove a valuable amenity from the whole community's point of view, of course. So just how much exactly of the common grazing of the Macherland are we talking about here? How much? Here, Doctor? Yes, well, there are the greens, of course, but we're only talking 10 yards by 10 yards. Each? Yes, each. That's 100 square yards each. And how many of these greens are we talking about? Why, 9, of course. I mean, we're not talking about a full-size course here, man. Goodness me, no. No, just 9. So that would be 900 square yards. And that's it? Just the greens? Yes. And the teas, of course. Teas? Yes, well, there would have to be 9, of course. How big are the teas? Oh, no more than 16 square yards. Quite sufficient. That's, say, 9 at 16, 144. Altogether, 1,044 square yards of our common grazings. Aye, common grazings. And the bridge? Bridge? What is it about the bridge? The upkeep and repair. It's dodgy enough with an occasional crofter with a dog or a sheep, but with who knows how many feet, and golf clubs. It wouldn't last.
Won't stand the extra use. And I'm still not convinced that these things aren't dangerous. What if one of these hits a sheep, or a hen, or a child? Yes, all right. We'll do it. We'll build a new wooden footbridge instead of the existing one. Well, gentlemen, is that everything to your satisfaction? Except for the rent, of course. Rent? But to heen hem al. Gaan jullie someteen aan met je steuns. Maak je haast door huwelijks en een geloofde pa. Oh, Jan en heen, ja. Mijn volkliche Valeria zo riest. Oh, Rutua, zo gaan ze Valeria, jongen. Even neusje, dan is in je poor kriel gedarmd. Even, Ronjan. Could je wij kallig? Singapore. Je kraniol. Tjidag kraniol. Laan heen shinsjes, casinos, strochunje. Agus nismusse. Horstig rumse golkemuur. Ze zo lijking met een ringje peen. Eerst is rumsewallig. Als je je vorst nog een melepek priage over jakken. Schap een gorentje een jegen nog gebracht. Dan is het wel een malaria, jongen, als je roet karava, als ik hier nog eens. Nu dan we je liep in mijn waas aan de Singapore. Ga ook kaal het maandag bootje te vallen. Waarom is je aan de schut aan de virus? Het moet je ook lach gekleed hier waar je een trumskariste. Torge is warm een varatje naar mijn gloos. Alle koerie wachten naar huilen. Agus een dag jak in heen. Joh, wat je dag is na zo lak in heen. Aan de zuur moet gaan. Echt! Do you have a dram, Doctor? Yes, thank you. That seemed to go quite well, eh? Very well indeed. For the cost of a new bridge for the burn and an annual rental of £56, we've got ourselves a new golf course. Not bad. Wait a minute. What's the annual rental of that croft? There's 8 of them all together, yes. At £7 a year, that comes to... £56. Show. Vil is ek het koolish haan skilling show. Leef je van me? Hou kerst. Ach, wil is ek het koolish visie. Maar nie maar geer dus mishet. Bi lacht ze jullie. Ach, feme tot de jallige horsko. Die dag een route jullie, een route. Nach kleintje bikas het nou was een gorak in je sheen. Kerst. En jullie zijn gedee half jede guchtse. Maar goeien schijn ze heel gek en je gaat pijn in de huisjekken. As de chuirs nach bheith ecinne, se lá mór a bhana lá bestí. Fa Seamus a had na tepike, it virin sa fa cháid a vinistid agus an caianal go léad. Chenne bhain groe an osel na yishe sabad, fa uolach het kudirk man a chesnache a va yevid.
Hamish Gonolly. Is een overig op het surgraasje, dus een welzijn in de noachig aan zijn dunne gehimmelen. Reed, wie agus idir tjennu komasach na smó agus na smó go básachach don fechkach agus tjech bio te gízentach. Go dé han na meiste. Is sacramid an den bastiach. An se vil inlad le uske an an manad vich agus een spirit snuif. A keelachig agus a seelachig. Keelachig agus a sheelachig. Keelachig seelachig. A keelige is a sheelige gewilsen siege aan de Christ. Is lucht kan paars te hoger en koenend in het gras. Is het teinige foster poort gelissen hier na zien. Zo, dat zie je, ik wel, ja. Het is droom en onallige hart. Ach, dan van een keimpel je kunt daar hoel, kan tjuk op zijn bie. Zo, ik kan daar. Zo, ik kan dat niet wat toch. Kan je wist om gewoon hoe dat zien, hoor. Gaat ze zijn je gewoon ze. Kan je aan hem houden, van je statuur, schacht kan tjullen. Oh, vast een uur halen. Had er nu gaan weggevoerd dat een hen aan mijn hokken zat te houden met schloonje. Als je nog eens haalt, is er een hen aan, waar de water moet je er wat heen. Little J. Ah, wat een marschena ha. We horen je wie tijger brona. Kim maar gaan. Ga nog van een heer gaat elva. Door wat te laten kennen hem. Yamahura. Waar Kuipe agus pipio het een koerstachel in een saulien na haar karige basis bij wichken dinge. Sacrametje vesti agus tjolke na marav. En juist maar hachet de wekkie puurjaching, ga wie gaan ljahpe agus gaat de jedige gebracht hilje. Gugeli en gangpik en wiensen is maar op het doel, gom fide welle a gadish. Maak je ook. En een goesjoenie lumse kan hij zich gevatten. Maar je gaat terug nader als je join heen. Zelen je neer in je man gevaar geen join, maar. Dan een geer gedist. Kom om je kindje. Ik doe dat weet je daarheen. Dus au heen het allemaal geskolen naar appers te werden. Zijn er wel ik? Maar die hebben smeun nog niet tegen het al trondelen. En we zien toch een hoogte eruit. Ai, feme met je kata kutje nella in de blauwe zijn wogen. Au heen het ook al los, dus. En maak je woog, dat is een jury ook. Ja, natuurlijk, jachen. Geen natuurlijk. Oh, ga je al koren met? Ga weer lezen, ga. Hij gaat chicken neus laten heen, China's chick. Snel dat in je lesje wel. En je lekker. Hij veel met je de gewogen woem. En je koren onder de hond. En je wel ik. Maar een feestje ben.
Aye. There, Uachdar. Ben, so good that you should have all of allowing you. Scarce a rummish at all again, Ben. And the cat looks ID. Answer your set. Eh? Sounds like I said, a rack of us of a lorak Ben, so geese you just or so chair ye of. A fólum, agus na factíile, etachad darán. Wel, is mwyn o'ch gynobli, eh? Jimmy and Shumaha. Retired seaman, once woman used to croft work with a view to matrimony. Retired seaman? Hi, gewoon, ik kan de caption van de Margeni. Kerst, back up him henne. Excuse me, henne liedje ergens post me. Retired seaman. Aye, aye. What ere the theme the maiden sang, as if her song could have no ending. I saw her singing at her work, and o'er the sickle bending. I listened, motionless and still, and as I mounted up the hill, the music in my heart I bore. Long after it was heard no more. Well done, Gillespie. Right, put away the books now and we'll do some conversation. Findlay, you first. Please, miss, I have got a new job. My father is going to be the gamekeeper on the new golf course. And in the summertime, I am going to be a caddy. Very good, Findlay. Yes, a caddy is someone who carries golf clubs, as well as being the box where your mother keeps her tea, Gillespie. Next, lady. Please, miss, my father says there wouldn't be a new golf course because the war department are going to build a big aerodrome on the Machara and we'll all have to go and live somewhere else. Children!
Chvín fad het al noos Jordan in die show houden, hè? O, glod is gras nach istu. Dan kijk ik hier een kroeg uit kan je al dat ich check zat er van na laarsen de weer koppes ich in de hart kunt. Well, would anyone like to go for a quick flip? Shit, hoed mis je schalle edachkel in mijn heed smagoeig heen. Smie dichtjek maar jollede en miauw. Ach het een boonska, agus vader gewoon. Hik me, son hier door die even me weg. Graf fashionjak me huil, het alles skulige maar haddish, het ktiegen palepik skarrestai.